Och, dit is pas nieuw. Ja, nee. Ja. Ze kunt het kindje zo, ja. En wat nu kan ik dat toch niet toezeggen, want dat weten we nog niet. Maar wat mag ik me voorstellen bij oplossingen richting klanten? Nou, we zijn aan het kijken met eventuele investeerders of met de gemeente waar ook op de tafel aan het gaan. Om te kijken wat onze oplossingen te komen of wat wij nog kunnen doen. Zonder dat Het zou fijn zijn met de radio aan, hè? We zaten een beetje compagnie. U bent een eenmanszaak, hè? Of althans, het was een eenmanszaak, ja. Het was een eenmanszaak. En het adres was Renkenlaan 63 in Tilburg. Ja, maar dat is ook al helemaal niet meer levend, hè, dat adres. Nee, ja, het adres nog wel, maar inderdaad, de zaak momenteel tijdelijk niet. We hopen dus wel dat dat op een gegeven moment wel weer gaat komen, maar ja, dan kan het wel echt